Balk. Elke in ons land had er nou van jet elke kinderplaatjes van televisie. Want Balk wie had nijs de oude dagen. Hier spant het erom, hier zou de route misschien verluimd worden en dat biedt in de sere voet van de Balksters. Dat willen de mensen nou wel in het echt zien. Liek als deze Gooise vrouwlie. Gewoon om te kijken hoe het eruit ziet. We hebben besloten al gezien de plaatjes bekijken. Hopen dat we mensen op het ijs zien. Gewoon de hele sfeer even. En we vinden hier natuurlijk de heerlijke koffie met de IJsselmeer taart. Nee, hè? Vlaai. Elfstedenvlaai. Die was prima. Die was prima. Troch alle drukte is er meer omzet voor Bijngelieks Hotelcafé Terenstra. Ja, absoluut. Normaal is het deze februari en kerst een kanonhuis zit in Balk zo rustig. En nu is het lekker druk. Wat is nou, als we nou even rondzuren en alle rest, dan is het toch wel winst voor Friesland, of net? Voor Balk? Hoe dat we heel positief eruit komen toch, natuurlijk. Ja. Ondanks dat het dan krek net lukt, ben we toch heel erg goed er even in het ijs zetten. Vind ik wel. Ik denk dat we er in december en in het voorjaar nog een lang stukje van krijgen. Dat meesten hierheen komen. Waar gaat de reis nu naartoe? We gaan nu naar Het Snekermeer. Snekermeer. En we willen geloof ik eten ergens bij Workum nog of zo. Dus we kijken wel hoe ver we komen. En dus profiteert heel Friesland van deze weken. Een weekend waarin heel Friesland op een kaart zet is. En dan moet de tocht nog komen. Eer.